Friesland maakt het hem op voor staking van het Iepenbier vervier. Het is net alleen nog voor machinisten en buschauffeurs is dit van belang. Dit is voor heel Nederland van belang. En ook de Friezen stemmen massaal PvdA in Europese verkiezingen. Goejoen, dit is Kijk op Friesland van 27 maart. Een demonstratieve optochtmanier naar het station in Ljouwert. Buschauffeurs, treinmachinisten en conducteurs liek je heel kleer voor de grote landelijke OV-staking. In het hele land rieden de morgen geen bussen en treinen. De gevolgen van de reizigers binnen grut. Ook in Friesland. Nevens de vakbonden is de actie vrijwilligers onder de leden grut. Inzet van de staking is geen verdere verheging van de AOW-leeftijd. En de boeren eerste keer dat de boerte van tafel gaat, had je erop horen willen, maar werk je. De stakingsdag begint manier al heel betiet. Ik in Ljouwert. Meesters kroon zich eerst in als staker alle keer. Zowel de machinisten als de buschauffeurs. En wij gaan daarna in optocht maar in ieder naar het station toe. En op het station zullen wij de reiziger iets aanbieden om het ongemak een beetje te verzachten. En ik om de reiziger duidelijk te maken dat wij er ook voor hun stenen. Dit is net alleen nog voor machinisten en buschauffeurs is dit van belang. Dit is voor heel Nederland van belang. Dat er gewoon een goed pensioenakkoord komt. Dat iedereen op tijd stapje kan maar werken. Vervierder Arriva zei dat ze de staking wrang vinden, omdat de reiziger de dupe wordt van een scale dat gaat tussen de steert en de vakbonden. En dat treft spietig nog de hele OV-sector, zei Arriva in een kwatte schriftelijke reactie. De stemmen voor de Europese verkiezingen binnentelt. En ook in Friesland is de PvdA 4 wij als grootste uit de strijd kwam. In 5 van de 8 Friese gemeenten die in de meeste stemmen naar de Partij van de Arbeid. In 3 gemeenten die een andere partij het populairst. Inwoners van Wat is Friesland en naar Karspelen kiezen vooral voor het CDA. En in Dantemerdeel gaat het rede potleed benam naar een ChristenUnie-SGP-vakje. De verkiezingen voor het Europees Parlement binnen in Nederland tonen die al houden, maar de uitslagen kwamen juist pas, omdat de meeste EU-landen doen nog stemmen koen. In Amsterdam binnen mensen van de handhaving joert maar acties begonnen. Ze willen, lik als de politie, pepperspray en een wapenstok om haar verdienen te kennen. Burgemeester Vert Kroon stiepen te weest van de saneemde BOA's. Anne Schurer en Romy de Vries binnen als BOA op een paard in de binnenstad van Ljouwert. Er is altijd wel iemand die net beheerd is van de regels. Ik zou het laden lossen, maar dat mag ook niet op dit moment? Nee, het is tot 12 uur, alleen dan aan de andere zijde ook. Oké. Nou, dan ga ik even alternatief zoeken om de auto neer te zetten. Dit wordt in harmonie oplost, maar het gebeurt heel niet vaker dat de BOA's minder vriendelijk behandelen worden. Nevens Schurer zo'n wapenstok of pepperspray dan een uitkomst wijzen. Een aantal weken geleden nog dat een van onze collega's jeugd weg wilde sturen bij een tras. Die waren daar aan het blowen. 8 van de 9 gingen weg en de 9e die besluit om de collega het ziekenhuis in te slaan. Nou ja, dat zijn situaties waarin we denken van ja, daar kunnen we het goed bij gebruiken. Wapenstok en pepperspray, maar likwijls alleen dan opbroekt worden door de politie. In Amsterdam binnen BOA's joert maar acties begonnen om ik deze wapens onder koppel te krijgen. In Ljouwert wordt er geen actie vierd. De BOA's vielen haar een stiepen toch haar een burgemeester. Zij hebben toch steeds vaker op straat last van dat mensen hun een beetje bedreigen of gewelddadig zijn. En dan is de hoofdzaak, meteen drukken ze op de knop, komt de politie binnen 15 minuten. Maar dat lukte, dan kan het soms net weer in die 15 minuten misgaan. Dus daarom is het goed dat ze zichzelf kunnen beschermen. Het is niet om mensen aan te vallen, maar echt om zichzelf te beschermen. Kronen zal de kwestie met orenburgemeesters onkaarten in Den Haag. Minister Grapperhaus wil op dit stuit nog net om liek en zei dat alleen nog politiemeesten geweldbroeken maaien. Spietig, zei ze de 40 BOA's in Ljouwert, want ik lietse kwesties kennen u de hand in. Ja, als er een auto verkeerd staat geparkeerd en we spreken diegene aan, kan diegene al heel agressief op ons worden. En zo'n wapenstok, helpt dat dan? Ik wil niet zeggen dat het helpt, maar bevordert wel de veiligheid voor ons. Ja. En dan nog het waar, hier is Piet Paulusma. Dit ik maar gelijk beginnen met het waar van joen en vannacht. Bewolking, opklarings en het lijkt bij u droeg te blijven. De temperaturen zijn 8 graden. De wind uit het westen-zuidwesten was zwak of matig. Morgen zinnen bewolking, zijn 14 graden, een koude dag, maar een noord-noordoostenwind en die is matig, misschien vrij krachtig. En dit weer kijken op Friesland. Surf meer nice op uw website omroepfriesland.nl of op de Omroep app. Ik wens je nog een heel noffelijke joen.